Vader voor rechter wegens misbruik kinderen. Een hele ingrijpende zaak. Gisteren voor het gerecht in eerste aanleg werd een zaak behandeld tegen een 45-jarige in Colombia geboren man. Hij wordt beschuldigd van ontuchtige handelingen met zijn eigen dochter. Zij is inmiddels 24 jaar oud, maar hij zou haar hebben misbruikt van haar 12e tot haar 17e. Daarnaast wordt hij beschuldigd van ontuchtige handelingen met zijn 11-jarige stiefdochter en nog een ander minderjarig meisje. En tijdens een eerdere zitting zijn allemaal WhatsApp-berichten tussen hem en de meisjes voorgelezen. Daaruit blijkt dat hij langdurig ongepaste seksuele relaties met zijn eigen kind en ook met andere kinderen heeft gehad. En de aanzet van zijn biologische dochter, zoals gezegd, duurde tot haar 17e. Maar de hele zaak kwam aan het rollen toen hij vorig jaar met zijn pleegkind naar de movies ging. En na afloop probeerde seks met haar te hebben. En hij bood haar zelfs 100 gulden daarvoor aan. De zaak is nog niet klaar. Het is behandeld. Het Openbaar Ministerie heeft 6 jaar tegen hem geëist. De rechter zal op 23 juni uitspraak doen. De man zelf zegt dat het allemaal verklaringen zijn van zijn